Amita Rosana Klepper, Hospital Sempertij. Eu comecei como proefkracht, eu me hasi para 2 anos. Depois me vira VAS na ano 2001 como afdeling assistent. Depois me bijna in função de voeding assistent e eu me in função de medisch secretaris de afdeling A2. Me follow-up diariamente com diferentes departamentos do hospital, tocante de onderzoek naar hoe patiënten hasi para DA. Me bisa dokter e zuster nang e uitslagen van die laboratorium, oren na afwijken. Ik patiënten bij kaas, met hasi na afspraken en regelen een vervoer pana. Met hasi bestelling de infuus en tambe una magazijn op het tambe met hasi bestelling pana. Met gusta met trabalho, luxe com met hasi ele com hopi amor para patiënten, cultura zijn, met een hopi bom samenwerking com mijn collega's seguro. Ja, die mensen ora patiënten bira bom com bij kaas, botawana com smile en doet bisa wawa hasi hopi panang, dus dan para make pa bij ng kaas com een familie nang. Nou, de verdade, isso é echt een surprise, me não verwachte mes. Me quero dizer danke seguro na minha família, para não estar aqui não presente, danke na gente, meu team, que echt, assim, é aqui possível, e seguro na minha ex-zorgmanager, Malus van Kouwen. Er hoort natuurlijk een diploma bij. Dit is het beste diploma dat je in je leven kunt krijgen. En hang hem op boven je bed. Of zometeen hier ergens op kantoor. En natuurlijk hoort er ook iets lekkers en iets leuks bij. Dus je hebt hier een hele mooie bon aan het eten te gaan. Met degene die je lief hebt. Of andere mensen die je gewoon leuk vindt om mee te nemen. En een mooie bon om wat leuks voor jezelf ook te doen. Roxana para nós significa mais hobby mesmo, então é um hobby importante. Sem Roxana nos nota trair para piso, merecidamente e merece empregado de Luna de Marte.